Een lang lint van buurtbewoners loopt terug de strippen van Drachten. De tocht begint bij het huis van het slachtoffer onder Robijnenkamp en rint terug het centrum van het dorp. Burgemeester Middel van Smellingenloon ringt mij. Echt stil is de tocht net, want onderwijs wordt een soort met elkaar praat hoe wat er in het weekend Bart is. De hege opkomst van de tocht verbaast Middel net. Dit is een echte volkswijk. Hè? Mensen hebben hier een grote verbondenheid met elkaar. Dit is de oude volkswijk van Drachten. Dus ik had wel verwacht dat er heel veel mensen zouden zijn. En ik ben ook blij dat het gebeurt. Er zijn honderden mensen die op een hele waardige manier hier zich gemanifesteerd hebben. En daar ben ik eigenlijk wel trots op. De tocht eindigt met een minuut stilte bij het huis van het slachtoffer. Voor de familie en kunde van Haanstra is de grote belangstelling een bewijs dat er een soort type voor haar is. Ja, zeker weten. Ik wil ook alle mensen bedanken die hier best binnen. Want hier dit verwachten? Nee, dat had ik net verwacht. Nee. Dat is voor alle mensen zo'n respect. Want je hebt dus een stille tocht opzetten. Waarom maar? Wat woon je meer mooi? Ja, dat we het hem wat uit de wereld willen krijgen. Dat zinloos geweld. De politie had nog geen mensen aanhouden voor de vechtpartij.